Yo. Wakkeren. Ja. Goed. Ja, van wie kennen van jong? Ja, goeie maar erin. Toch? Maar niks zo goed. Of gewoon even gaat vertellen tegen de lui. Wat we van plan zien aanstaande zaterdag. Ja. Goedenavond beste leukjes. We zien even een testen op een geheim locatie. En die mag ik ook echt niet vertellen. Want dan gaat het storm lopen. En voor wat gaat het aan storm lopen? Aanstaande zaterdag vanaf een uur of 2 tot een uur of 7. Alle artiesten die wat jaar in het beeld bij u staan, die zullen acte de présence geven. En die zullen allemaal natuurlijk een aantal nummers ten gehore brengen voor de livestream. Die wat we willen gaan doen, eigenlijk ook voor de artiestenreis 2021. Een beetje te gaan promoten. En zodat je ook ziet wie gezellig dat die gasten het al onderin hebben. En wie leuk dat we het kunnen maken. Als we weer straks in september op vakantie gaan. Wie niet gewoon voor op vakantie? 21 september tot en met 30 september. En natuurlijk lui, iedereen die heeft natuurlijk zich gaat van, we zitten nu nog in de coronaperiode en wat gaat het geven? Nou, laten we dus alle eigenlijk daarvan uitgaan tot we dan toch eindelijk gezellig allemaal op vakantie kunnen. En daarvoor zetten we die reis ook door en daarvoor willen we ook echt gewoon in september met zowel Guus Niesing, Nick Gielissen, Theo Klaasens, Zee van Zeeben, Nicky Magen en natuurlijk DJ Chris Bouwmans. En lieflui, ik kan je vertellen, daar zien al een aantal inschrijvingen. En als ik zeg een aantal, dan loopt het toch eigenlijk wel een beetje storm. Dus zou je met willen, geef je op bij Artemis Tours op de Wilhelmina single. En dan komt dat allemaal goed. Ik hoop dat het geluid heel erg goed is nu. En tot het beeld nog lekker scherp is. Zodat voor zaterdag vanaf 2 uur nogmaals tot een uur of 7 in de avond gezellig de zaterdagmiddag artiestenreis promo via de stream kunnen doen. Dus geef allemaal een duimpje. Zeg even allemaal het geluid is goed. Of maak niet zo wat je zegt. Dan komen we er dadelijk even bij je op terug. Want ik denk dat ik daar nog wel energie krijg voor nog een nummertje te gaan zingen voor deze avond. Zodat we ook even het geluid kunnen testen. Natuurlijk dadelijk als gezongen wordt. En er is nu even een keel aan het smeren. Dus we komen dadelijk bij je terug. En dan ga ik aan Chris vragen om even terug de poster op te zetten. En dan komen we zeker even bij je terug dadelijk. Dankjewel. Door de stad, de lijntjes die gaan aan, want het verguust dan. Ach, ik praat gezien mezelf, hoe zeg me, wat heb ik voor gedaan? Hoor ik soms niet goed genoeg, steeds dat gechans en dat geflüster. Maar wat ik nu nog rest, is mijn eigen weg te gaan. Geen tegen gaan, ik kan mijn eigen leven leiden. Geen tegen gaan, het is gewoon mijn eigen schuld. Ben op een slag en denk nog echt
leest me steeds in mijn gedachten. Wacht ik voel het veel te lang, dat vreemd gevoel zoek aan zijn leven. Je voelt het echt te lang, dat ik altijd op die bleef wachten. Maar nu blief me weg, altijd mijn hertje weg. Gaat in de gang, ik kan niet eigen leven leiden. Gaat in de gang, het is gewoon die eigen schuld. Ben op de straat en ik nog niks aan die partijen. Maar gang in de gang, het is voorbij met wie geduld. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. Ben op de straat en denk nog niks aan die partijen. Maar gang in de gang, het is voorbij met wie geduld. Maar gang in de gang, het is voorbij met wie geduld. Dus je kan lopen en dan als ik het zo doe, dan kan je het. Zo, een hele goede avond, dames en heren. Voor de mensen die mij nog niet kennen, ik ben Guus Niesing. Hij heeft me inderdaad overgehaald voor een liedje te zingen. En we gaan even kijken natuurlijk ook hoe de stream is dadelijk ook voor komende zaterdag. Dus heb je niks te doen zaterdag, kijk lekker mee. Dus er komen ook meer artiesten, zoals natuurlijk naar Diego, Nick Gillissen, Theo Klaasens, Sieg van Seebe en Nicky Bagger. Bagen. Ja, Bagger. Ja. En natuurlijk onze DJ Chris. We gaan even een liedje proberen. Hè? Dan gaan we doen Hey schat, hallo. En die gaat zo. Jouw zwoele blik trok me recht in mijn hart. Ik was verkocht, ik zag nooit iemand als jij. Oh mi amor, waar kom jij toch vandaan? Denk jij nu echt dat ik jou ooit laat gaan? Hey schat, hallo. Heb jij deze avond tijd voor mij?
Hey schat, hallo. Want deze nacht wil ik niet eenzaam zijn. Jij bent een engel, zo mooi als de zonneschijn. Ik wil echt elke seconde dicht bij jou zijn. Oh, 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 heb jij deze avond tijd voor mij? Jouw stem zo zwoel, als de zomer weert. Met scherpe blik heeft jouw schoonheid verblind. Oh mi amor, toe kijk me nog eens aan. De nacht is veel te mooi om nu te gaan. Ja, zing hem lekker mee. Hey schat, hallo. Heb jij deze avond tijd voor mij? Hey schat, hallo. Want deze nacht wil ik niet eenzaam zijn. Jij bent een engel, zo mooi als de zonneschijn. Ik wil echt elke seconde dicht bij jou zijn. Oh, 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 heb jij deze avond tijd voor mij? Hey schat, hallo. Heb jij deze avond tijd voor mij? Hey schat, hallo. Want deze nacht wil ik niet eenzaam zijn. Jij bent een engel, zo mooi als de zonneschijn. Ik wil echt elke seconde dicht bij jou zijn. Oh, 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 heb jij deze avond tijd voor mij? Jij bent een engel, zo mooi als de zonneschijn. Ik wil echt elke seconde dicht bij jou zijn. Oh, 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 heb jij deze avond tijd voor mij? Zo, jongens, laat even weten natuurlijk als het geluid goed doorkomt, dan hebben we natuurlijk zaterdag meer plezier ervan. En ook de artiesten zelf dat het goed heeft uitgepakt. Dus jongens, willen jullie een mooie leuke vakantie natuurlijk, hebben we er allemaal lang op gewacht. Schrijf je in natuurlijk met onze Maastrichtse vrienden natuurlijk erbij. En ja, nog eentje doen, ja. Ja, nu we toch bezig zijn, maak het uit. Ik ga even zo. We moeten even. Zo. En, wacht even. Ik kom even erbij. Wat zit er nou? Ja, zo. Jongens, we pakken even Van Hazes erbij. En die gaan als volgt. Zeg maar niets meer. Zeg maar niets meer. Ik ga wel weg. Als je dat wilt. Zeg maar niets meer. Laat me maar gaan. Wees nu maar stil. Maar dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt nu op mij neer. Maar straks, als het beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. Ach, zeg mij niets meer. Ik ga wel weg,
dan ben je vrij. Zeg maar niets meer. Jij was al maanden niet van mij. Ja jongens, thuis zingen we lekker mee, Nati. Maar dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt niet op mij neer. Maar straks, als het beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. Zie ik jou in me staan en zeg dat je beter kunt gaan. Je zei, ik blijf je trouw. Ik heb nooit geloofd in jou. Ja, jongens, het is dinsdagavond vandaag. Dus je pakt lekker thuis dansen. Als je thuis bent van je werk natuurlijk. Ja jongens, de volle bocht zingen lekker mee, Nati. Oh, dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt niet op mij neer. Maar straks, als het beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. En dan zie ik jou niet meer staan en zeg dat je beter kunt gaan. Je zei, ik blijf je trouw. Ik heb nooit geloofd in jou. Oh, dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt op me neer. Maar als het strakjes beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. Nee, dan zie ik jou niet staan. Ja jongens, zeg maar niets meer. Ja, klinkt het goed? Willen de mensen meer horen, ja? We gaan nog eentje doen. We pakken gewoon een... Jongens, het is hartstikke gezellig. Ja. Zo. Nou moet je... Ja? Zo. Ja, we pakken die erbij. Zo. Laat mij maar aan. Laat mij alleen. Alleen de mensen van de artiestenreis, die wil ik om me heen. Je kijkt in mijn post. Haal een herinnering op een stukje oud papier. Hoe kon jij zo leven? Alleen maar schulden en nog lachen met plezier. Jij moest weten dat ik zo niet meer kan leven. Nee, ik zal nooit meer iets om jou kunnen geven. Jongens, we maken een feestje thuis, zingen mee. Laat mij maar gaan, laat mij alleen. Olé, de kinderen wil ik om me heen. Kan hier niet leven, hier met jou. Ben alles kwijt waar ik van hou. Hier bedoffen met alles wat je zei. Nu kan je doen, nu ben je vrij. Ik wil iemand die ik vertrouwen kan. Kan ik niet om jou, laat mij maar gaan, laat mij alleen. Ja, zie je dat die Ekel heeft daar zin in? Ja! Hij valt ons van de muur. Denk je jou, geloof me, ieder vuur. Ja, kom er wel overheen. Ja, je ziet wel. Die Ekel die staat niet alleen. Waarom heb je dit gedaan? Alles verloren, nu ben je alles kwijt. De tranen en de laag, dat zijn geen tranen van spijt. Laat mij maar gaan, laat mij alleen. Alleen mijn kinderen wil ik om me heen. Kan hier niet leven, niet met jou. Ben je het lenen? Ja.
van hou. Je belogen met alles wat je zei. Nu kan je doen, nu ben je vrij. Ik wil iemand die ik vertrouwen kan. Dat kan ik niet om jou. Laat mij maar gaan, laat mij alleen. Ja jongens, willen jullie het nog gezellig hebben, dan boek lekker mee. 31 september tot 30 september, 31 september tot, ja, ik weet het niet meer. Ja, dat het in de wacht. Nu kan je doen, nu ben je vrij. Ik wil iemand die ik vertrouwen kan. Kan ik niet om jou, laat mij maar gaan, laat mij alleen. Zo jongens, natuurlijk wens ik jullie nog een hele fijne dag thuis natuurlijk. En tot de volgende keer. Natuurlijk tot zaterdag, kijk lekker mee. En dan met nog meer artiesten hier die middag. Dus dat wil je niet missen. Tot dan! Ja, zeker. Nee, dat maakt niks goed. Laat me... Ja. Nee, ik heb cola. Gewoon even leukjes, Jos natuurlijk, Guus, alle voorproefje voor zaterdag. Laten we even, gaan ze even op nieuwe reken af gewoon. Zaterdag vanaf 2 uur tot een uur of 7 in een livestream. In een heel leuk caféetje, op een geheim locatie natuurlijk. Met alle artiesten die wat deelnemen natuurlijk aan de artiestenreis 2021. Waaronder natuurlijk de topper van Jos, Guus Niesing, Nick Gielissen, Theo Klaasens, Zeeg van Zeven, Nicky Bagen, DJ Chris en ik zelf zit te gek. We gaan daar zaterdag sowieso al een heel goed feest van maken voor de leuke stoes. Maar het is eigenlijk ook voor te vragen van leukes. Stap me dus in dat vliegtuig 21 september tot en met 30 september. En we gaan daar 10 dagen lang echt een knalfeest van maken. En we maken daar de chicste vakantie van. Wat we eigenlijk kunnen maken na die ganse coronaperiode. Want dat is natuurlijk ook wat nu iedereen eigenlijk een beetje tegenstrijdt. Maar jongens, laat ik niet afschrikken. Schrijf in, kom met eens met. En we maken er, geloof me, de schoonste vakantie van 2021 van. We gaan zo meteen de livestream gewoon voor nu even beëindigen. Dit was natuurlijk ook een test. Maar we hopen natuurlijk dat je aanstaande zaterdag nogmaals vanaf 2 uur tot een uur 7 natuurlijk allemaal hiervan gaat kijken. En dan ook ziet wie al die artiesten gek met u zien. En natuurlijk ook heel chique nummers teweeg brengen. En wie voor een feestje hij kunnen bouwen. Wie we dat ook in Turkije kunnen doen. Dus nogmaals, leukjes, vanaf 2 uur tot een uur 7, aanstaande zaterdag. En schrijf in voor die geweldige vakantie. Maar we komen zaterdag bij je terug. Dus ik zeg voor nu, toch bedankt alvast voor het kijken en een hele fijne avond. Dankjewel.